A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay bilanti, non l'ubida quello che vocinha, nunca, nunca, otro poquita, non l'ubida quello che vocinha, nunca, nunca, otro poquita, a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay bilanti. Oyente, boa tarde, bem-vindo em outra edição de Traz Notícias para hoje, março, 18 de fevereiro. Mas nossa primitiva 2 semanas passadas, nós buscamos ainda correto para dar nossa informação tocante a ensinança de profissão, MBO, aqui de nossa isla, para assim ter melhor compreendimento que o MBO está para pé, que ofício está assim, muito bem, que nível não pode chegar, quando não pode seguir estudo, etc, etc. Sei que nós tentamos adiante, e da que best introduzir isso. Mijn naam is Vanessa Daniel, teamleider die MBO. Iban DJ? Ja, mijn naam is Lisette Keizer, de unit-directeur. Directeur. Lisette Keizer está comprando papiamento bom, está papiamento tiki, pero naturalmente não é vlot Vanessa DJ. Porque nós lo vai fazer programa em 2 pida. Então começar com Lisette como diretora de unidade de MBO, que nos explica-nos precies com o setup de MBO está na Bonaire. Quem tem muita gente dentro, de uma também, de que soort de ensinança, que tipo de opleiding tem, que nível de opleiding tem, e na final, que qua moet possible seguir, of nou, in een possible bij. Ja. Is dat duidelijk? Ja, nou, ik vind het heel fijn om hier te zijn, samen met Vanessa, om te vertellen hoe het met ons MBO gesteld is op dit moment. En u zei het al, ik versta papiamento grotendeels, maar ik vind het fijn juist om nu, dit is belangrijk om het in het Nederlands te kunnen uitleggen, want het spreken gaat mij nog niet al te makkelijk. En vandaag je bijstaat. Precies. Okay. Nou, het MBO, dan praten we nu even over niveau 2 tot en met 4, want daar zijn wij als MBO Bonaire verantwoordelijk voor, want we hebben ook een MBO 1 en dat doet Forma en dat doen ze uitstekend, moet ik zeggen. Wij hebben 416 studenten op dit moment. En we hebben dus verschillende opleidingen vanaf niveau 2. Nou, wanneer ga je nou naar niveau 2? Dat is op het moment dat je het VMBO, de basisberoepsgerichte leerweg, daar je diploma voor hebt. Dan kan je bij ons niveau 2 beginnen of als je een niveau 1 opleiding hebt gedaan. Het woordje 2 staat ook voor de lengte van de opleiding, dus 2 jaar. Dus dan moet u denken aan opleidingen als een kok bijvoorbeeld, of een monteur in de elektrotechniek wat we hebben, of in de dienstverlening, helpende zorg en welzijn. Dat soort beroepen, dat is niveau 2. Heb je het VMBO gedaan en ben je naar de praktische, de kadergerichte opleiding, dan kan je naar niveau 3. Daar hebben we ook verschillende soorten opleidingen. Daar hebben we bijvoorbeeld de secretaresse of de financieel-administratief medewerker. Daar hebben we opleidingen in het toerisme op niveau 3. De kinderopvang, heel erg belangrijk. In de bouw, in de elektrotechniek. Dus dat zijn allemaal mensen. En het woordje 3 staat weer voor 3 jaar. En tenslotte hebben we ook niveau 4 opleidingen. En dat aantal zijn we nu aan het uitbreiden. En dat is als je de MAVO hebt gedaan. En dan kan je naar ons toe komen. En soms duurt de niveau 4 opleiding 3 jaar en soms 4 jaar. Nou, en op dit moment hebben we opleidingen in de kinderopvang op niveau 4. Daar kan Vanessa straks veel over vertellen. We hebben opleidingen in de media, ook een niveau 4 opleiding. In de zakelijke dienstverlening. En we gaan sport en bewegen, een lifestyle niveau 4 opleiding. En met ingang van dit nieuwe jaar hebben we ICT, gaan we beginnen. En we gaan in toerisme niveau 4 opleiding beginnen. MBO 2, is dat altijd eindonderwijs? Of kunnen ze van 2 naar 3? Ze kunnen zeker van 2 naar 3. En 3 naar 4 ook? En van 3 naar 4. Dus ja. dat moet dan de zij-instroom? Is dat de zij-instroom? Ja, nou soms is het zo dat iemand gewoon even wat langer nodig heeft. Mm-hmm. Kijk, in principe... Laadbloeiers. Laadbloeiers. En dat is alleen maar fantastisch. En dan kan je kijken hoe je van 2 naar 3 en soms naar 4 gaat. En soms moet je gewoon heel blij zijn dat iemand een niveau 2 opleiding heeft gedaan en dan lekker gaat werken. Want dat is voor sommige studenten ook juist heel goed om dat zo te doen. Dus het kan allebei. Oké. En leeftijd?
Die MBO 2 leerlingen of studenten, zoals ik het noem. Het ligt eraan wanneer ze bij ons komen. Het kan zijn dat ze direct van de middelbare school komen. Dan zijn ze 16. Maar wat wij ook wel zien is dat mensen op een gegeven moment wat langer gewerkt hebben. En dan tot de conclusie komen dat ze graag weer terug willen naar school om dan een diploma te halen. En daar hebben we hele leuke opleidingen voor. En dan is het namelijk een combinatie van werken en leren. Leren, oké. Ja. Dus dan heb je een werk-leren traject. Hebben wij ook, ja. Oké, dat hebben jullie ook. Ja. En die is het ook in verschillende niveaus? Of? Ja. En dat is misschien leuk als Vanessa daar wat over vertelt. Oh. Want wij hebben juist in de kinderopvang, vind ik, een fantastische opleidingenpakket neergezet. En dat is op basis van eigenlijk de vraag vanuit het bedrijfsleven, vanuit de kinderopvang. Dus daar hebben we niveau 2, 3, 4. Maar Vanessa is de teamleider daarvan. En die heeft daar een belangrijke rol in gespeeld ook. Dus graag voor haar de microfoon. Prima. Vanessa, dank je. Wat doen we mas spreken die parte. Sim, maneira juffrouw Lisette explica acaba, conosco em diferente nível, não? Dus diferente nível 2, 3 e 4. Jovem ora é começar é por passador de tour nível, pero timbia gente tá contente acaba com acaba su nível 2 ou su nível 3 e também traga e assina dona su aporte na Bonaire. Den sector de kinderopvang na momento aqui nós está bezig, hopi activo, como que tem programa de Best for Kids. Esse está algo que Holanda está sostenendo Bonaire para 13 qualidade de creche aqui na Bonaire para não chegar a certo nível e nós como escola também está aportado nos banda. Nós temos diferentes trajectos de BBL está para que você trabalha e você estuda, dus você vem seja dia escola então trabalha e outro dia não off você vem à noite escola e trabalha. Um dia. Correto. Por hace cerca nós nível 2 na papiamento. Essa aqui nós vini com especialmente riba petição de creche no mês e de programa Best for Kids. Passo tem hopi gente que está se trabalhando em kinderopvang para hopi anya acaba. Dus na a começar na casa plantando, tomando mais mucha e assim na vira creche. Dus na tem hopi anya de experiência, pero na tem hopi tempo que na não abai school. Dus na tinko by catch up para não pôr cai back de ensinança. Dus para esse aí nós avisa para o grupo A nós está vendo para do nele na papiamento nível 2 está é único opleiding também que nós está dona na papiamento riba petição. Dus se nós há petição pe é sobrar nível não nós está manter o holandês para criar a possibilidade para não seguir. So stap de nível 2 by 3 basta stap grande acaba para nível 2 botar assistir. Então, no nível 3, botar líder que com responsabilidade. Então, nível 4, botar coordenador, dus botar manager of coordenador. Dus esse aí também tá outra exigência. Dus nós queda com possibilidade para gente por seguir desenvolver seu mês. Para 6 meses, nós estamos mantendo nível 2. Nós por assim na papiamento semestre. So nós está sempre especial para Bonaire. Pero nível 3 e 4, nós temos na holandês. Então, nível 2... Is die kinderopvang zo te papiamento of outro? Nós temos atualmente 2 estudos na papiamento, qual é de kinderopvang. Nível 2, então também de coque. De coque também? Sim. Ok. Agora, eu sou bastante seguindo holandês. Papiamento não também mais, nem como matéria? Sim, não tem ele como matéria. Mas coisa agora que também, ora borrasse estudo na papiamento, bota ranha em matéria holandês. É mesmo meta para ribar no nível 2F que nós que logra o nível 2. Então, nós está assim, com o mesmo enfoque, nós está purba para chegar na nível de holandês. E assim, se você sigue nível 3, ora você acaba, você está bom preparar para por assim aceitar. Nível 4, ok. Ik heb even terug bij jou. Ik heb net gehoord dat kinderopvang zeg maar, op behoefte vanuit het veld, maatschappij is gekomen. De andere beroepen, is daar een arbeidsbehoefteonderzoek aan gedaan? Of is dat gewoon uit de lucht, zeg maar, beroepen gecreëerd, laat ik zo stellen? Nee. Hoe hebben jullie dat gedaan? Misschien nog heel even, want ik hoorde jou ook vertellen over de opleiding kok in Papiamento. Dat is ook heel nadrukkelijk op vraag vanuit het bedrijfsleven. Want we weten allemaal dat ontzettend veel koks nodig zijn. Ja.
En wat we zien is dat Forma, waar we het net over hadden, niveau 1... veel studenten opleidt. En die niveau 1 is ook in het papiamento. En vandaar dat we hebben gezegd van als we nou willen zorgen dat het eiland goed opgeleide koks krijgt, dan moeten we zorgen dat die doelgroep vanuit Forma ook richting niveau 2 kan gaan. Misschien dat het goed om uit te leggen. Ja. Een kok. Ja. En daar ga ik dus niet minderwaardig over praten. Dat zo niet. Welk beroep is belangrijk. Maar had hij iets aan Nederlands? Of nou, in principe is het dagelijks doen? Nou, dat is precies. Ik vind het leuk dat u de vraag stelt. Want een kok moet vooral heel goed kunnen koken. Ja, precies. En dat maakt dat wij zeggen, dan is het niet zo belangrijk dat hij goed Nederlands spreekt. Mm-hmm. Natuurlijk, het is een onderdeel van het programma. Ja. Want we zijn een mbo-opleiding. We moeten voldoen aan de eisen van het Nederlands. Dus we geven ook examens in het Nederlands. Maar dit is precies zo'n voorbeeld waarvan wij zeggen, eigenlijk hoeft het helemaal niet. En sterker nog, u vraagt wordt er onderzoek gedaan om een opleiding te starten? Nou, daar wil ik graag straks wat meer over vertellen. Okay. Maar wij hebben net een onderzoek achter de rug. Dat is gedaan door Berenschot. Mm-hmm. Dat is een gerenommeerd instituut uit Nederland. Dat is ook door het ministerie van OCW gefinancierd. Dus dat geeft aan dat het ministerie in Den Haag er ook erg achter staat dat we dat hebben gedaan. En uit dat onderzoek bleek dat we ontzettend veel behoefte hebben op het eiland aan zelfstandig werkende koks. Niveau 3. En nou is het normaal gesproken zo dat de wet zegt dat als wij niveau 3 en niveau 4 opleiding geven, dan moet het in het Nederlands. Okay. Maar die kok is nou zo'n goed voorbeeld waarvan wij zeggen, zou er nou niet een uitzondering gemaakt kunnen worden? Kunnen we niet een experimenteerwet toepassen? Want die mogelijkheid hebben we. Want dan heb je namelijk straks ook op niveau 3 goed opgeleide mensen van het eiland die ook op het eiland willen blijven. En die inderdaad in de keuken niet Nederlands per se hoeven te spreken. Het wil niet zeggen dat ze nooit Nederlands hoeven te spreken, maar voor het uitoefenen van hun beroep is het niet nodig. Dan, ik hou even bij kok, dan kun je een mooi voorbeeld blijven doorbouwen. Als je naar de chef-kok wil toe, dan moet je naar niveau 4 en verder. Ja. Nou is het zo dat de niveau 4 kok, dat is echt een specialistenopleiding. En toevallig heb ik in Nederland lang gewerkt in het ROC en dan ook de horeca. Dan zie je dat die specialistenopleiding maar voor weinig is weggelegd. Ja, en dan als we dat zouden doen, dan zou de volgende uitzondering weer gemaakt moeten worden. Nou, ik hoop dat we eerst zover kunnen zijn dat we niveau 3 gaan doen, want dan zijn we op het eiland al heel erg geholpen. Okay. De vraag van onderzoek is mij ingegeven, omdat ik dus ook in een petje als vakbondsman zit ik in de Centraal Dialoog. Ja. En daar hebben we te maken met de werkstellingsvergunningen van mensen van beroepen. Ja. En dan zie je dat bijvoorbeeld bepaalde tekorten zijn aan beroepen binnen onze eigen markt. Klopt. En dan noem ik een voorbeeld dat ik dus gehoord heb. ICT wordt niet meer gegeven en duiken, dacht ik, was het. Ja. Ja. Hoe komt dat dan? Nou, wat er gebeurd is de afgelopen jaren heeft het mbo een ontwikkeling doorgemaakt. Ik denk dat ik niemand verbaas om te zeggen dat in het verleden het mbo niet altijd een goede kwaliteit heeft geboden. We hadden toen 38 opleidingen. Als je een kleine school bent en je hebt 38 opleidingen, dat is te veel om een goede kwaliteit te kunnen bieden. Dus daar is een aantal jaar geleden besloten om het aantal opleidingen terug te brengen tot 13. Toen ik in 2017 kwam, toen hadden we ook dat aantal. En vervolgens zijn we nu inmiddels in het 3e jaar. En we hebben gezegd, oké, de basiskwaliteit hebben we nu binnen. We hebben de structuren goed op orde. Nu kunnen we weer goed gaan kijken naar wat er nog meer nodig is op het eiland. Een voorbeeld van ICT, dat hebben we ook geconstateerd. Want als u de vraag stelt, hoe komt het nou of je een opleiding wel of niet gaat aanbieden, dan beginnen we als eerste altijd bij ROA. ROA is degene die op het eiland kijkt naar de stageplekken, maar die kijkt ook naar van wat is er nou nodig? Ja. Dus dan zijn er branch meetings, daar zijn we altijd bij. En dan kunnen bedrijven aangeven waar ze behoefte aan hebben. Nou, ICT is zo'n voorbeeld daarvan. En toen hebben we gezegd, oké, dat snappen we. En dan gaan we daar goed onderzoek doen van wat is nou de allerlaatste onderwijs dat in Nederland gegeven wordt en kunnen we daarop inspelen. En wat nu zo prettig is dat mbo Bonaire een goede samenwerking heeft met ROC Mondriaan in Nederland. Want alleen kunnen wij niet een goede ICT-opleiding opzetten. Want we zijn een school van 416 studenten met heel veel verschillende opleidingen. En ICT, dat is echt heel erg specifiek.
En het fijne is ook dat RCN heeft gezegd, we gaan jullie daarbij helpen. Want de RCN heeft een uitgebreid onderzoek gedaan en die zag ook dat er heel veel mensen nodig zijn in de ICT. En nu is er een samenwerking met RCN, met ROC Mondriaan in Nederland. En wij gaan in augustus starten met een nieuwe opleiding op niveau 3 en op niveau 4. En dat is de allround medewerker IT Systems and Devices en de expert. En we gaan dat niet alleen de BOL doen, dus echt de dagschool met stage, maar we gaan het ook doen voor BBL. Dus dat is een geweldige ontwikkeling en daar worden we enorm gesteund. Een voorbeeld van duiken, daarvan hebben we gezegd, een opleiding echt duikinstructeur, dat is geen mbo-opleiding. Maar je kunt wel kijken of je mbo-opleiding hebt waar je een deel van de tijd kunt besteden aan dat duiken. We hebben nu ook weer met Buddy Dive daar contact over gehad. En we zijn aan het kijken hoe we die in de sport- en bewegenopleiding zo kunnen neerzetten dat we aan die vraag kunnen voldoen. Dus wij zijn als mbo aan alle kanten de samenwerking aan het zoeken, zodat we kennis en expertise van anderen kunnen gebruiken om het bij ons voor elkaar te krijgen. En dat gaat goed. Prima. Oké. Ora bote de MBO, bote tiene mesora, preparar mucho para dentro de un fiche. E fiche dan ons tiene in de stress tipo de opleiding. Ora que acaba na Bonaire, tot niveau mais alto tot 4. Kiko ta possibilidade dan pasigi riba nível mais alto in de HBO niveau. 10 possibilidade. Sim, aqui of pafo. Sì. Ora bocaba eigenlijk in nível 4. Ta estudiantes sim que sigue estudia e por wa que possibilidade nan queting na UOC, porque o UOC tem dependência aqui na Bonaire e tem algum estudo. Eu dan não compro UOC, a visita cá, pero eu dan tá aqui tá UOC. UOC tá University of Curaçao. Okay. E tem agora aqui anda bezig tá assim LOFO, dus na de grupo grande, hope die hobenanco tá sendo LOFO, tá hobenanco acaba cerca nós também na nível 4. Nanta de grupo que tá by assim HBO para virar e frau de escola. Okay. Se você tem outro recht en globo que estudia, dus bobo bij jure cerca de casa, bobo bisa bita bij Aruba of bita bij Curaçao en na bita bij wa ki opleiden aan die universiteit. So com ons diploma niveau 4 bobo 31 HBO opleiding. Okay. E Holanda? Sim, bobo bij Holanda também. E dan tem se kink. Ik heb ons assim eerlijk daarmee. En nível de holandês que muito acaba com aqui na 4. Eta 30 smooth na Holanda of het in een schakelklas of lo que sea. No, Cubo... Je kan ook binnenvallen als je het is. Dat depende de estudiante. Dus 10 estudiantes, nós temos streefniveaus aqui na nós streef en mesmo nível na Holanda também tá trabalha com ele. 10 estudiantes tá hale, pero 10 estudiantes que não tá hale. Se estudante hale, ele tá hale 3F, qual é o hoogste niveau de holandês, e ele por bij Holanda, e tem menos problema com o holandês. Pero de meeste idioma, en no todo idioma materno, sempre lo vou por tem dificuldade com ele. Pero tem joven também com nota hal E3F. Dus esse não eigenlijk tá estão comportar se também tem dificuldade ora na Holanda. Que conselho do dona Euri? Estudia de regio. Eigenlijk para ora botar aqui na hasi bo máximo para bohal E3F. Paso nós tá tendo conta que bota persona que porta tem hobby anja die achterstand die holandês of paso na landa com holandês como o idioma materno, dus nós tá tendo conta se que sei peseibo por anja bo diploma toch, paso nós primeiro adulta 13 empleado na Bonaire mês e nós está tendo conta que achterstand que o hobby não tem. Pero tá importante se botar meta para vai a fom e seguro se porque vai Holanda. Você faz trempang. A opleiding dura 3 of 4 anos. Dus dat significa que ende por hasi curso máximo para halen E3F. Het is possible para halen E3F. Ja. Maar misschien daarop inhakend, in zijn algemeenheid zien we, onderzoek laat dat zien, dat als je vanuit de eilanden, dus niet alleen Bonaire, maar ook Aruba, ook Curaçao, naar Nederland gaat om naar het HBO te gaan, of je nou een MBO hebt gedaan of dat je de HAVO of het VWO hebt gedaan, dan heb je het niet gemakkelijk. Ja. En onderzoek wijst uit dat het voor een deel door het Nederlands komt, maar dat is niet het enige. Het heeft ook met cultuur te maken. Het heeft ermee te maken dat je op jonge leeftijd naar een andere omgeving gaat. En dat was bijvoorbeeld ook een aanleiding om dat onderzoek te laten doen. Van zijn wij nou niet in staat om op Bonaire wat meer mbo neer te zetten. Dus ons opleidingsaanbod uit te breiden. Zodat niet iedereen gelijk naar Nederland hoeft. Maar we hebben ook gekeken, zouden we een associate degree kunnen doen.
Want dan kun je ze nog wat laten rijpen. Ik zeg altijd, ik denk dat het voor sommige studenten heel goed is om even van het eiland af te gaan en een andere ervaring op te doen. Maar dan wel als je al wat gerijpt bent. Als je wat ouder bent, wat meer volwassen bent, wat meer ervaring hebt gekregen. En in dat onderzoek van Berenschot hebben we ook gezegd van, nou, stel dat je associate degree zou willen doen. Wat betekent dat dan? En in welke richting zou je dat moeten doen? En Berenschot is ook degene geweest die in gesprek is geweest met de vakbonden, maar ook met werkgevers hier en ook met de Kamer van Koophandel en met de overheid en ook op de eilanden Curaçao en Aruba, om te kijken van wat voor soort opleidingen zouden dat dan moeten zijn. Zowel niveau 4 als associate degree. En er is ook gesproken met bijvoorbeeld University of Curaçao of je dat misschien samen zou kunnen doen. Nou, dat is allemaal onderzocht. En we gaan nu kijken naar van wat gaan we in de toekomst doen. En daar hangen natuurlijk ook prijskaartjes aan. Want op het moment dat je allerlei nieuwe opleidingen moet gaan ontwikkelen, ja, dan moet er ook gekeken worden wat dat gaat betekenen. Docenten. Voor. Ja, precies. Ik heb een vraag. Dus als dus het niveau, zoals jullie dat nu neerschetsen, niet gehaald wordt, 3F-niveau, is dat wettelijk bestaat dan wettelijk de aanleiding bijvoorbeeld dat je een soort schakelklas, als die man of die vrouw toch per se naar Nederland wil, dat je dan een extra jaar krijgt? Is dat wettelijk mogelijk? Of? Nou, dat is echt lastig. Want waar we mee te maken hebben hier op Bonaire zijn met 2 wetten eigenlijk. De wetgeving van BES. Mm-hmm. En dat betekent dat we dus streefniveaus hebben. Ja. En aan de andere kant heb je te maken met de Nederlandse wet. En die zegt gewoon, nou, als je een student wil inschrijven op het mbo, ja, dan moet je ook een mbo-opleiding bieden. Anders kan je niet iemand inschrijven. Ja. En dat is nou precies dat je zo'n schakeljaar, ja, dat past eigenlijk niet in het plaatje. Okay. Dus dat is ingewikkeld. We zijn wel aan het kijken van hoe kan je nou zorgen dat je het niveau zo hoog mogelijk brengt. En hoe kan je nou zorgen dat studenten niet het idee hebben van, oh, het is maar een streefniveau. Dus het is niet precies. Want we zijn ook pubers. En we weten allemaal dat als pubers het idee hebben, oh, het hoeft niet per se. Dat ze dan denken, als het makkelijk gaat. Ja. Ja, zo is het natuurlijk ook. Ja. Okay. Nou, laten we terugkomen naar Bonaire zelf. Binnen dat kader, wat jullie dus nu al gepresteerd hebben, als de studenten in feite, en de respons die jullie krijgen vanuit de markt, het bedrijfsleven, is de kwaliteit dat jullie dus nu bieden naar tevredenheid van de markt? Ik kan het alleen maar is daar onderzoek aan gedaan? Nee, nou, wij kunnen alleen maar afgaan op de branch meetings die we hebben en de gesprekken die we voeren. En uit die branch meetings blijkt dat wat wij doen, dat gevraagd wordt. Kunnen dingen beter? Altijd. Ja. Altijd. Ja. Zijn we bezig met ontwikkeling? Ja, we willen het nog praktijkgerichter maken. Dus we zijn heel nadrukkelijk bezig om bijvoorbeeld onze lokalen. We hebben nu een prachtige kantoortuin, zodat we voor de zakelijke dienstverlening de studenten echt in een reële situatie laten trainen. We zijn bezig met de kinderopvang om echt een eigen kinderopvang lokaal te maken. Dus we proberen op allerlei mogelijke manieren om het steeds praktijkgerichter te maken en om te zorgen dat onze studenten voldoen aan de eisen van het bedrijfsleven. Wat we bijvoorbeeld ook zien is dat studenten meer ondernemend zouden kunnen zijn. Dus wij hebben voor iedere student die met onze nieuwe opleiding begint het keuzedeel ondernemend gedrag. Waarbij we dus heel nadrukkelijk samen met de Kamer van Koophandel, doen we daar ook projecten in, zorgen dat ze gewoon proactiever zijn. Dat ze kritischer zijn. We hebben het over, natuurlijk moet je op tijd komen. En als je ergens bent, dan moet je je op een bepaalde manier gedragen. Dus daar proberen we in het onderwijs, en dat doen we ook samen met het bedrijfsleven, te kijken of we ze daar nog beter in kunnen begeleiden. Oké. Contar com o nível de docente de suficiente em nível que requerir para MBO? Bom, na pago por trana MBO, sowieso nós tem exigência não para onde por fazer trabalho de docente, na mesa tem na mesa bevoegd, dus na mesa tem of PG of HBO de omgangskunde. E nós docentes não tá voldoen aan eisen não nós tem. Você não tem nenhum problema, você não tem déficit de docentes? Tekort, deficit. Nee. Dat is sufficiënt. Ja. Okay. En misschien ook leuk om te vertellen van hoe beoordelen wij nou of docenten het goed doen in de klas. Mm-hmm.
Wat ik fantastisch vind, is dat de SGB 2 jaar geleden een instrument heeft aangeschaft. En dat heet een digitaal observatietool. We noemen hem DOT. En daarmee gaan de teamleiders in de klas kijken tijdens lessen. En worden docenten beoordeeld op een heleboel dingen. En na dat lesbezoek gaan de teamleiders in gesprek met die docenten. Docenten kijken ook bij elkaar in de klas en dan vullen ze ook dat in. Dus als ik kijk, toen ik in Nederland zat, hadden wij dat niet zo goed. Ik vind het echt een fantastische manier om met elkaar te kijken van hoe gaat zo'n les? Waar zie je verbeteringen? Waarom doe je bepaalde dingen? Dus het gesprek over wat er in de klas gebeurt met de leidinggevende, maar ook onderling, doen we door zo'n DOT. Oké. E seguinte actor tá bedrijfsleven is. Com a cooperação tá com mundo comercial, mundo info, para doen stageplekken. Bom, ik denk dat we hoop bom, nós temos boa samenwerking. Na MBO nós temos 4 BPV-coördinator. Ajudame. Coordenador de BPV, é coordenador de estágio. Okay. Para cada secção, dus algum opleiding, nós temos coordenador, então eta tem contato com a empresa. Okay. E também nós temos boa samenwerking com ROA, que ajuda nós também. Dus no momento que nós met estágio plek, nós por tomar contato com ROA, para que nós por regla. Pero hoop e de ROA te zorgen para het bedrijf dat het certificaat hebben para por doen para tomar stage. Sim, de ROA su trabalho, dat was aan trabalho. Nós disse leermeester. Hanya Ami, que contato você anda met que tem contato com ele? Sim, no momento com estudante vai correr seu estágio na uma empresa, ele é meester é nosso contato pessoa. Ok, então você anda tem guia também, tem guia papel etc. Você pode volgen comportação e prestação de ele. Sim, correto. Moet je dat worden vergoed para estágio para? Em princípio não, pero tem empresa que está dando vergoeding para os estudantes. Hoe bewaak je dat ze niet misbruikt worden? Misbruikt in de zin van dat ze ingeschakeld wordt om te werken. Ja, nou onze stagebegeleiders gaan een aantal keren per periode naar het bedrijf toe. Dan is het zo dat onze stagecoördinatoren ook de bedrijven bezoeken. En wij hebben, als de studenten stage lopen, hebben we een speciaal stageuur. En dan wordt er tijdens de rooster, staat dat op het rooster, en dan wordt besproken de ervaringen. Dus op het moment dat er iets aan de hand is waarvan we zeggen, ja, dat klopt eigenlijk niet, dan is de student natuurlijk de eerste die dat moet aangeven. En dat kan, want iedere week heb je dat uur met je stagebegeleider. En verder is het zo dat als onze stagebegeleiders in het bedrijf zijn, dan zien ze natuurlijk ook wat er aan de hand is. En mocht het nou zo zijn dat er iets gebeurt waarvan we denken, ja, dat vinden we eigenlijk niet zo prettig, dan wordt dat besproken met het bedrijf. En zou je daar dan niet uitkomen, nou, dat heb ik tot nu toe nog niet meegemaakt, maar dan kan ROA daar ook een rol in spelen. Oké. Nou naar de leerlingen toe. Ik heb ergens gelezen, ik dacht dat het de Ecoris-rapport was, dat de bezorgdheid geuit was, niet op de HBO-niveau van mensen hier werken, maar wel op LBO-niveau. Dan is LBO niet jullie taak per se, maar daar worden veel arbeidskrachten ingevoerd. Dan heb ik het over metselaars, timmerlui, loodgieters, weet ik al. Ja. Dat soort beroepen, of die soort beroepen, zijn die ook in beeld bij jullie? Ja, die zijn bij ons in beeld, maar waar we mee te maken hebben is het volgende. Want alle tewerkstellingsvergunningen waar we over praten, dat zijn eigenlijk opleidingen die wij wel in het pakket hebben. Want dan hebben we het over de koks. Precies. Dan hebben we het over inderdaad de metselaars. We hebben het over elektriciëns. Dus de bouw, techniek, horeca. Dat zijn eigenlijk de 3 belangrijkste sectoren. Toerisme ook. Als ik nou kijk naar het aantal aanmeldingen die wij krijgen om in deze sector je opleiding te willen volgen. Ja, dan hebben we het probleem eigenlijk te pakken. Want op een of andere manier is het imago van die sectoren dusdanig dat de kinderen van Bonaire niet meteen in eerste instantie denken aan een opleiding in die sector te kiezen. En dat is jammer. Ja. En we zijn ook aan het kijken, samen met partijen, van hoe kun je nou zorgen dat ja, en hoe de voorlichting beter kan zijn. En misschien ook wel naar de ouders. Want wat we zien is dat de opleiding zakelijke dienstverlening en welzijn, dat de meest populaire opleidingen zijn die wij hebben. Terwijl als je kijkt naar waar natuurlijk heel veel werkgelegenheid zit. Precies. Dus dat is echt iets waarvan ik zeg van ja, dat moeten we gezamenlijk doen. Want dat kan je als school niet alleen. Maar dus jullie onderkennen dat probleem. Ja.
Maar er is geen onderzoek gedaan nog waarom de kinderen zich zodanig gedragen. Vinden ze het een lagere waarde van beroep om metselaar te zijn en zo? Ja. Is dat een soort complex? Het is een imago. Het is echt een imago van de sector. Ik heb ook gehoord bij toerisme. Zo zwak. Ja. En we hebben nu een opleiding op niveau 3 en niveau 4. Waarbij we dus ook proberen mensen die van de MAVO komen te verleiden om managementfuncties in het toerisme. Want er is ontzettend veel werk op het eiland. Maar we hebben gewoon echt te maken met een verkeerd beeld. En ja, ik zeg wel eens onbekend maakt onbemind. Want dat is het, denk ik. Je hebt dan twee kanten. Daar wil ik graag met jullie even over discussiëren. Dat is voor mij ook verhelderend. Je hebt de voorkant, de imago. Maar die imago kan ook verpest worden door de achterkant. Wat ik probeer te zeggen is dat je zegt van ja, als je waiter wordt, dan verdien je maar $800. Terwijl als ik politieman word, dan verdien ik $1200. Ja. Is daar iets aan te doen? Ja. Wat is het toekomstbeeld van zo'n beroep? Ja, nou ja, kan dat een rol spelen? Dat speelt ook een rol. De arbeidsvoorwaarden spelen altijd een rol. Wat wij doen is met het bedrijfsleven samen dit onderwerp bespreken. En dan noemen we ook dit soort voorbeelden. Alleen het is altijd lastig, hè? Want het is, als je praat over de horeca zitten natuurlijk ook heel veel tips. Ja, en die zitten niet meteen in de voorwaarden. Maar daar hebben we het wel over. Ja, maar je kunt wel een voorbeeld geven van een man of een vrouw die daar werkt. Die zegt van luister, ik verdien wel wettelijk $800, maar ik strijk $2000 per maand. Ja. Met mijn tips en mijn fooien. Ja. Dus en hopelijk niet onbelast. Ja. Hopelijk onbelast. Nou, dus we zijn ook zo van, moet je niet ook filmpjes maken? Dus we zijn echt wel in gesprek. Want wat ik zeg, wij kunnen dat als onderwijs niet alleen. We kunnen wel signaleren. En wat ik bijvoorbeeld heel mooi vind, wat bij de kinderopvang gebeurd is dat doordat wij dingen aangaven, zijn er ook echt ontwikkelingen doorgezet. En ik geloof erg in samenwerken. Dus op het moment dat je kunt zeggen, nou, je hebt onderwijs, je hebt bedrijfsleven, je hebt de overheid. En je gaat met elkaar kijken van hoe kunnen we dit probleem gezamenlijk aanpakken, dan komen er altijd oplossingen. Dat is mijn stellige overtuiging. Oké. We hebben dus gehad over de docenten, de leerlingen. Wat wordt eigenlijk van hun verwacht als een attitude, omdat het een praktijkgerichte opleiding is? Wat wordt van hun verwacht als attitude? Ja, want er zijn geen leerlingen meer, dus zit netjes je bezig. Wat in zijn algemeen, daarom vind ik mbo-onderwijs zo leuk. Is het zo dat wat wij verwachten is gedrag dat past bij het beroep waar je voor opgeleid wordt. En omdat wij zulke verschillende opleidingen hebben en ook zulke verschillende beroepsgroepen hebben, kan je niet één antwoord geven op deze vraag. Als we praten over de kinderopvang, dan verwachten we natuurlijk een heel ander gedrag dan dat we praten over een opleiding in de techniek. Ja, precies. Ja. Maar één wat gemeenschappelijk wel vereist kan worden, is de service. Ja. Want daar krijgen we heel klachten van. Dat de mensen niet klantvriendelijk zijn. Dat is waar je ook komt. Of het de overheid is of in een bedrijf. Daar is het de klantvriendelijkheid zoek. Ja. Wordt daar aandacht aan besteed? Binnen jullie opleiding? Ja, ik denk dat als vak, weet ik niet of het als een vak is. In een stukje ondernemend gedrag die wij aanbieden. We hebben eentje speciaal voor niveau 1 en 2 en speciaal voor niveau 3 en 4. Dan krijg je ook te maken met wie ben je, hoe kom je over en hoe zorg je dat je je klant zo goed mogelijk bedient. Dus dat is wel een onderdeel nu in de nieuwe opleidingen. Door wat is het ondernemergedrag, dat interesseert me op een ander idee. Dat heb ik dus. Mijn kleine zoon, die zit in Nederland, die zegt van papa, jullie maken jullie te druk over het onderwijs op Bonaire, omdat het onderwijs iets heel essentieel mist. Ik zeg, wat is dat dan, joh? Ik zeg, jullie leiden alleen maar op te dienen. Waarom is er op jullie scholen geen iemand die is entrepreneurschap? Ja. Want wat krijg je dus nu in de werkelijkheid in de wereld? Ja, alle Macambas of weet ik al, alle immigranten die nemen al onze beroepen weg, al onze banen, hebben alle negoties hier. Ja. Is daar... Nou ja, wat u zegt is ook wat uit het onderzoek van Berenschot komt. Het stuk ondernemerschap. En daar gaan we zeker naar kijken. Want ondernemerschap zit bijvoorbeeld in de opleiding media. Daar zit het al. Een stukje. Dat moet ook, want anders kan je natuurlijk niet je producten aan de man brengen. Maar wij gaan zeker kijken naar of wij het keuzedeel bij meerdere opleidingen in kunnen gaan zetten.
Of dat wij ook opleidingen gaan bieden puur op ondernemerschap. Want uit het onderzoek komt ook dat naast ondernemerschap ook marketing en sales gevraagd wordt. Dus het aanbod zal aangepast worden naar aanleiding van dit soort bevindingen. Ja. We hebben de telefoon opengegooid en je ziet, er is al iemand aan de telefoon. Oyente, wat is na linha? Vamos a dormir noche. Babo Radio. Sim, tá doendo que tá net a mim a comissão papia. Dalbai. Pero não tem problema, porque nós temos papia. Porque se que nós não papia, tem que exponer para nosso horizonte, que nós não sabemos de GMS. Dalbai. Mita bisa, mira com tem organização que te ajuda nós bonorianos, e também nós latinos, então o que te passa? Pero mi quero puntra e dos invitados aí. Com sa quem tá na Bonaire que com me cede é ajudança aqui. Mi quero puntra com sa. Para sobra Bonaire tem pobreza. Tiene nanco por. Eu pieno que tá viva miserável isla aqui. Então não sabe nem não tá pai. Então, estranho também começa para responsável. Maneira, não que está sentado de oficina, não conhecendo aqui mesmo. Não compreendo. Ok. Então, me quer para não avisar que dia na loçada, só na mestre, tem gente aqui, está 20 mil almas, na mestina registrar. Por isso, de convite avisar para nós, Birante, passou away. Me dá uma chamada de Zorg Group, que esta manda chamar-me. Então, esta vai buscar para quem me está dançando aqui, me está casar. Então, eu não sei com quem está papia. Esta vem encontrar-me com o meu mestre de dança. A mim está puntra, não? Você me diz, bom, aqui, conhecendo naquele baboneiro. Ja. Ante coisa triste, Okay. porque você paga pouco ene para ajudar nos bonorianos e também é latino, não? Pero não sabe mesmo que não aqui está querido. Ok. Me que punta não é isso aí. Ok. Mas só danke. Sua preocupação maior está com conhecer MBO-opleiding naar Bonaire. Hoe bekend is die MBO-opleiding op Bonaire? Want hij vindt dat vele mensen niet eens de weg naar MBO weten te vinden. Is daar iets aan te doen? Nou ja, ik ben blij dat met dit signaal. Want ik schrik er een beetje van. Want dan moeten we nadenken hoe we nog beter kunnen laten merken dat we er zijn. Want het MBO is juist bij uitstek een opleiding die kan helpen om mensen verder te krijgen. Om mensen zich verder te laten ontwikkelen. En daarmee dus, ik kan niet zeggen dat we daarmee de armoede kunnen bestrijden. Maar het is wel zo, als je natuurlijk een hogere opleiding kunt volgen, heb je ook meer kans op een goede baan. Een goede baan, precies. In zijn algemeenheid kan ik zeggen, ja, alles wat wij doen staat op onze website van MBO Bonaire. Daar staat ook in hoe je met ons in contact kunt komen. We zijn op de Kaya Corona 4. Dus als mensen zoiets hebben van, goh, wat kan ik doen? Hoe zit dat? Kom vooral binnen. Want bij ons op de administratie ontvangen we u graag. Dan kunnen we ook dingen toelichten. We zijn ook een school dat op het moment dat het financieel lastig voor je is om boeken te betalen of om dingen te doen. We vragen geen collegegeld, we vragen boekengeld, maar ook daarin kunnen we meedenken. Bestaat er financiering ervoor? Je hebt sowieso studiefinanciering die je kunt aanvragen. Maar het is ook zo dat we kunnen kijken, wat kunnen we doen om je te helpen bij die boeken. We hebben een zorgcoördinator, een maatschappelijk werker, die ook de wegen weten te bewandelen naar van, ja, hoe kun je geholpen worden. Dus ja, wat ik altijd zeg is, probeer vooral naar school te blijven komen. En we hebben studenten die hebben het zwaar, absoluut. We zijn studenten die soms na hun school nog 4 uur, 5 uur, 6 uur moeten werken. Dat weten we. Maar ze komen wel omdat ze heel gedreven zijn om de stap verder te maken. Oké. Nós temos docente bom, nós temos aluno bem, nós temos materiaal, maar spanta die wat dentro edifício de MBO. Ik was een keer moest ik bij Mevi zijn. Ik kwam dus door de hoofddeur en ik liep daarachter
door dat doolhof om daar bij haar te komen. En daar schrok ik weer van, want er was afgezet met betonnen betonnen ijzer, die gang. Ken je? Ja. Dus de kernvraag die je stelt, jullie hebben goede docenten, jullie hebben goed materiaal, jullie hebben leerlingen, maar jullie zitten in een abominabel gebouw. Ja. Dat niet vriendelijk is voor de leerlingen, voor niemand. Nee, nou ik moet zeggen dat wat u gezien heeft is gelukkig nu weggehaald. Dus dat oogt wat gezelliger. We hebben ook de boel weer wat kleur gegeven. Dus het is geschilderd. Waar we altijd mee zitten is dat we weten dat we naar de nieuwbouw gaan. En vanaf het moment dat ik hier ben, dat is 3 jaar geleden, werd er gezegd over 3 jaar is er nieuwbouw. Nou, nu weten we dat het nog steeds 3 jaar duurt. Maar we maken echt stappen de goede richting in. Maar omdat we nu weten dat het komt, hebben we ook gezegd, dan moeten we dingen opknappen. En net zoals een kantoortuin die ik net geschetst heb, dat is echt een verbetering. Maar we kijken reikhalzend uit. Ja, aan de ene kant. Aan de andere kant, ik vind het wel gezellig. Toch wel? Ja, ik vind als ik op onze pleintje loop, dan zie ik aardige studenten. Ik zie aardige collega's. En ik heb het daar naar mijn zin. En kunnen dingen mooier? Ja. Dat is ook als ik naar andere dingen kijk. Maar die vriendelijkheid, het veilige gevoel wat we hebben op school, ja, dat is me ook wel heel wat waard. Nou, dat heb je dus net iets aangetoond. Dus het veilige gevoel. Dat was mijn volgende vraag. Door dat heen en weer van de arbeid, hier een hokje, daar een hokje, het stiekem gedoe, wangedrag, hebben jullie niet? Nee, we hebben toevallig net een interne audit gehad. En dan is het zo dat binnen de SGB een aantal directeuren bij elkaar gaan kijken. En ook met studenten gaan praten, met collega's gaan praten. Echt zo van, nou, vertel eens hoe je het hier echt vindt. Om dingen gewoon scherp te houden, om voortdurend op zoek te gaan naar verbeteringen. En ik werd aangenaam verrast. Nou ja, ik weet eigenlijk niet of ik voor woordje verrast moet zeggen. Ik vond het fijn om te horen dat studenten aangaven van we voelen ons veilig. We voelen ons prettig. We vinden het, dus docenten vinden we aardig. En 1 student zei, they don't give up on you. Dat vond ik het allermooiste compliment dat ze konden geven. En er werden 8 gegeven, er werden 7, 7,5 en een 6,5 gegeven. Uiteindelijk kwamen we uit op een gemiddelde van 7,3. Dat is toch hartstikke goed voor een school? Ja. Agora, quantas vocês estudiantes? Riba preenche, conta com repartição muito. De verdeling. Esta varia em cada sector. Porque também tem sector nang técnico, porque também mas tanto homem, pero também tem basta hobby muita mulher também aqui para sector A. Tem zorg en welzijn, porque também mas muita mulher. Tem outro sector na tanto que varia. Dus porque também parte muita mulher com muita homem. Is er een soort baangarantie? Dus ik ga de zorg in, ik zit bij Maria Daal, van alle thuiszorg, bij Casa di Guido, ik ken dat. Dat is voor ons lastig om dat te zeggen met cijfers. Want wij hebben toevallig met het CBS gekeken naar de afgelopen jaren. Mensen die afstudeerden en waar zijn ze dan terechtgekomen. Daar waren we heel erg nieuwsgierig naar. Ja, dan hier op Bonaire is het lastig om aan data te komen. Wat we zagen is dat waar we over konden beschikken, die waren allemaal aan het werk. In zijn algemeenheid worden we benaderd ook van hebben jullie nog studenten? Waar we soms last van hebben is dat studenten tijdens de opleiding van de school gehaald worden. Omdat er vacatures zijn. Nou, daarvan zou ik tegen de werkgevers willen zeggen, doe dat niet. Laat ze eerst een diploma halen. Maar je kunt toch BBL inschakelen? Precies, maar dan moeten we wel die BBL-opleiding hebben. En we hebben niet voor iedere richting dat op dit moment. Ja, snap ik. Ja, We hebben wel bijvoorbeeld bij onderwijsassistenten, als het kan, kunnen we ook wel met de werkgevers praten om te kijken dat ze toch een betaalde stage doen. En op die manier werken ze al in het bedrijf. En dan als ze klaar zijn, hebben ze al een baan. Dus soms gebeurt het inderdaad dat ze de studenten snel afpikken. Ja. Bestaat die bista? Hoe lang bestaat die MBO nu, zeg je? Wij bestaan dit jaar 20 jaar. 20 jaar, oké. Tem bista quanto muito vai estudar lá, mas é pergunta que a senhora se doce vai passar que da preocupar-me, que se muito tanta fracassasse na sala, bestaat die leerlingvolgsysteem of hoe ik onder komt terecht
Nou, aqui nota assim na como me pobisa precies No. quanto abai que sei dus mas vanuit bo ervaring die lo que me amira me saco de temporada de eindstermen me tava dat in vista ko basta tava dat kies bij Holanda então agora aqui het verschil também weer atrobe per sector se não tá bij of não so timbia toch maneira Liseta explica anteriormente que nota é parte do idioma só tão oral pero No, no lógico, família como com cultura sí. então toch tem hopen te pensa mas miho também na idade visa não passa eigenlijk aan mij te wenden bij Bonaire en me keren aqui na. Nou, ik wil daar ook nog wel even op inhaken. Uit dat onderzoek van Berenschot komt ook dat het goed zou zijn als er, en dat noemen ze met een heel mooi woord, alumni-beleid. Dus dat je gewoon goed weet wat degene met een diploma gaat doen. Alleen, daar moet je wel mensen op kunnen zetten. En op dit moment zijn we een kleine school. En alles wat wij doen is om te zorgen dat die lessen goed zijn, dat de stage goed zijn, dat de opvang van de studenten goed is. Dus op dit moment hebben wij niemand over die nog eens kan gaan onderzoeken wat er met onze oud-studenten gebeurt. Dat we dat zouden willen, absoluut. Maar heeft de studiefinancieringsrichting geen data? Nee, want dat is uit het onderzoek van Berenschot gekomen. Ze beschikken bijna niet over dat soort gegevens. Okay, dat is heel moeilijk. Heel moeilijk om ja. Oké. Ja. Augustus, nieuw schooljaar. Ja. Wat verwachten we van de MBO nieuw schooljaar? Nou, wat we in ieder geval verwachten is dat we dus met de nieuwe opleiding ICT gaan beginnen. Ja. In een nieuw gebouw met mooie apparatuur. Dus daar hebben we vreselijk veel zin in. Wat we verwachten is dat bij Vanessa ook een nieuwe BBL-opleiding voor maatschappelijke zorg start. Misschien kan je daar nog wat over zeggen. Ja, er is een aanvraag gekomen vanuit de bedrijven. Sí, tiene un petición na comienzo, of ja, 2 años acaba eigenlijk met de tende sonido na hey, bosang no pobinco algo de nivel 4 de maatschappelijke zorg. E me hace un sondeo e uma acercatura empresa nang e nang pidi pa beni ku maatschappelijke zorg niveau 4 e daarbij ja persoonlijk begeleider specifieke doelgroepen e mirando diploma ku ja hopi hende tinkaba nos hace un versnelde niveau 4 BBL e dura 2 años. E dia 4 de april nós também temos inschrijfdag e open dag. Dus e dia eta un dia ku tour hende por bini MBO entre 10 horas para 4 horas, para 2 horas, e 10 horas para 2 horas. E nana na banha. E toda a informação de opleiding que nós também começar em augustus e vou inscrever mais horas também. Isso não tem exigência de vooropleiding, P? Sim, para vou poder persoonlijke begeleider specifieke doelgroepen, voor mensen die een MBO niveau 3 ding in richting die zorg en welzijn. Zorg en welzijn. Sim. Bondin zij instroom, wat kan we MAVO? Nou, paso eigenlijk het een verkort. Opleiding en toen mistera ten cuenta que candidaat die gente que por aplicar para opleiding is aantrekkelijk bij snangu bing tambe. Ja. De grote behoefte op het eiland is, dat is misschien mijn bevinding, misschien is het zo'n perceptie, maar vooral binnen de wijken aan grote steun, maatschappelijk steun aan ouderen en zo. Is daar ook iets aan gedacht? Is daar behoefte aan bij jullie? Nou, die maatschappelijke... Een soort sociaal werkster, ja. In principe. Ja. Opleiding aan water eigenlijk dat is een soort incorporatoren zijn. Dat is een soort sociaal werkster. Dus dat specifieke doelgroepen, eigenlijk dan heeft een cultuurdoelgroep. Dus we worden een assistentie naar gente grande, naar volwassen, naar hoben, naar mucha. Ja. ICT vooropleiding? Dat is gewoon het VMBO of de MAVO. VMBO, de MAVO. Ja, dus, en dat is, want we hebben niveau 3 en 4. We starten ook met een BBL-opleiding. Dus mensen die nu aan het werk zijn en nog geen diploma hebben, willen we ook echt oproepen om te komen. Want je zei het al, 4 april hebben we die inschrijving en die infodag. Kom gewoon langs, dan kunnen we veel meer vertellen. Kan je nou niet op die dag komen, dan kan je altijd ook een afspraak maken. Want we zijn met een leuke groep mensen die graag willen vertellen over onze opleidingen. Nou, dat hoort u nu al. Wij zijn trots, we zijn enthousiast. Dus zou een 4 april niet kunnen, nou, dan kan je altijd een andere afspraak maken. We hebben ook een nieuwe opleiding Lifestyle, Sport en Bewegen. Die lifestyle is nieuw. Dat heeft ermee te maken natuurlijk van ja, dat we hier op het eiland zien dat voeding een belangrijk aspect is. Dat we daar ook nog stappen in kunnen maken. Dus dat hebben we toegevoegd aan de opleiding. En wat nieuw is de opleiding toerisme. Nou, we hebben het er net al over gehad hoeveel werkgelegenheid er is.
Want wat wij zien op het mbo is dat we niet alleen mensen hebben die vanuit het VMBO of de MAVO komen, maar soms zijn er mensen die al wat langer van school weg zijn. Die zijn dan aan het werk en die missen wat. En dan zie je dat ze soms toch de stap weer terugmaken naar school. Dus onze doelgroep is vanaf 16, maar we hebben ook mensen van 50 rondlopen. Dus mocht je ergens een leeftijd hebben dat je denkt van ja, eigenlijk zou ik nog naar school willen, kan dat? Ja, dat kan. Dus kom met ons praten. Dus dat kan ook. Oké. Nou, rebisa aqui começa porque rebisa algo de você, nós chegando pouco a pouco no final. Sim, mira querer ko ta hopi bonko nós invitar-nos a ver um programa nós por a conta de Kiko Tour nós está bezig com ele, nós está contento com nós por oferecer tanto assim para Bonaire e como escola assim chiquito na Bonaire a mim tá com nós tem hopi possibilidade. E ainda nós está bezig para melhorar tudo o que nós está fazendo e também para amplia possibilidade na para hobby aqui não. E com o fiche de momento, vou trabalhar garantizar. Seguro, porque a gente não está fazendo o fiche está sendo carga e comunidade para sombra nós mestre de tudo a gente não aqui para fazer Bonaire bom país para viver e viajar. Ja, ik kan niet beter zeggen, want wat Vanessa zegt, dat klopt natuurlijk helemaal. Dus bedankt. Ik vond het fijn dat we de gelegenheid hebben om wat meer te vertellen. Misschien dat we een volgende keer ook wat de studenten kunnen meenemen. Ja, dat leuk. ze zelf een eigen ervaring. Ze zijn een keer geweest hier, vooral dag van de media. Maar goed, dat kunnen we altijd organiseren. Ja, hartstikke goed. Dank je, Bosandro Dosta, dat je dan. Voorzitter de Bosandro Bouw en all the best. Dank je. Dank je. Zo dan temayang kudyoske. A midacinha, a botacinha e junto nos tacanabai dilanti, non olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otro poquita, non olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otro poquita. A midacinha, a botacinha e junto nos tacanabai dilanti.